Goedenavond, welkom bij Ter Zake. De NAVO viert een verjaardag en verwelkomt Finland als nieuw lid. Oud-president Trump verschijnt rond deze tijd voor de rechter in de staat New York. We volgen de ontwikkelingen op de voet. En bijna twee maanden na de aardbeving in Turkije zet ook Istanbul zich schrap voor een verwachte toekomstige aardschok. De numunemiz pek de iyi görünmüyor. Kum ve çimentodan ibaret. Ne yazık ki hazır beton değil. O dönemin şartlarına yapılmış bir beton. Standaardın çok çok altında bir beton. Het is dinsdag 4 april. Dit is Ter Zake. De NAVO viert zijn 74ste verjaardag en verwelkomt in één beweging een nieuw lid, Finland. Finland is het 31ste lid van de NAVO. Dat is betekenisvol vanwege de oorlog in Oekraïne en de verhoudingen met Rusland. De ministers van Buitenlandse Zaken van de NAVO-landen zijn daarover vandaag bijeen geweest in Brussel. Deborah Votken. Lange tijd wilden ze neutraal blijven, maar sinds vandaag wappert boven het ministerie van Buitenlandse Zaken in Helsinki de NAVO-vlag. Finland treedt als 31ste land toe tot de NAVO. Dat werd vandaag in Brussel officieel gemaakt. Now when I've got this invitation, it's my great pleasure to deposit with the Secretary of State of the United States of America Finland's instrument of accession to the North Atlantic Treaty. Please, Secretary Blinken. Thank you very much. Well, with receipt of this instrument of accession, we can now declare that Finland is the 31st member of the North Atlantic Treaty. De NAVO-toetreding van Finland is een rechtstreeks gevolg van de Russische invasie van Oekraïne. Wat nu Finland een NAVO-lidstaat is, is artikel 5 ook op hen van toepassing. Dat wil zeggen dat Finland militaire hulp krijgt van de andere leden als bijvoorbeeld Rusland hen binnenvalt. The purpose of NATO's deterrence and defense is not to provoke a conflict, it is to prevent the conflict. And by becoming a full-fledged member, we are removing the room for miscalculation in Moscow about NATO's readiness to protect Finland. And that makes Finland safer and NATO stronger and all of us safer. Bij de Amerikaanse minister van Buitenlandse Zaken kon er bijna een bedankwoordje voor Poetin af. I'm tempted to say this is maybe the one thing we can thank Mr. Putin for. Because he, once again, here is precipitated something he claims to want to prevent by Russia's aggression, causing many countries to believe that they have to do more to look out for their own defense and to make sure that they could deter possible Russian aggression going forward. Het Kremlin reageerde al als volgt. Введение НАТО – это посягательство на нашу безопасность и на национальные интересы Российской Федерации. Мы об этом говорили. И именно так мы это воспринимаем. Естественно, это вынуждает нас принимать контрмеры по обеспечению собственной безопасности и в тактическом, и в стратегическом плане. Bert de Vroei van onze buitenlandredactie. Blinken nam het woord bespoedigd in de mond. Het is wel heel snel gegaan, hè, dat NAVO-lidmaatschap voor Finland. Ja, als je terugdenkt aan het proces waarmee die vele landen uit Oost-Europa of de Balkan de voorbije 20 jaar zijn toegetreden, dat duurde veel langer. Een land kan vragen om erbij te mogen, maar dan wordt er gekeken of het voldoet aan alle voorwaarden, politiek, democratie, goed bestuur enzovoorts, maar ook militair, of het in staat is, of het de militaire capaciteiten heeft om samen te werken met die andere NAVO-landen. De Finnen hadden al heel veel samen met NAVO-landen geoefend, hadden al samen met de NAVO militaire manoeuvres gedaan. Dus wat dat betreft waren ze klaar. Uiteraard ook wat democratie en zo betreft. Maken ook deel uit van de Europese Unie. Dus in dat opzicht kon het snel gaan. De reden waarom het snel is gegaan is natuurlijk de oorlog in Oekraïne. Rusland heeft Oekraïne aangevallen. Finland, groot buurland van het grote Rusland, was vroeger deel van Rusland, heeft rond 1940 nog kort een oorlog uitgevochten met Rusland, voelde zich ook ongerust, bedreigd en vroeg dus met aandrang om bij de NAVO te mogen. En dat is gelukt, dat is nu een feit. Wat verandert dat eigenlijk? Of welke impact kan dat hebben op die verhoudingen met Rusland, op de oorlog
om het zo te zeggen, ja, in Oekraïne? Het is natuurlijk nog wat meer olie op het vuur, zeker bekeken vanuit het standpunt van Rusland. Of dat meteen effect zal hebben op de oorlog in Oekraïne, dat denk ik niet. Maar je kan wel zeggen natuurlijk, de spanningen tussen de NAVO en Rusland zijn zeer hoog opgelopen. En door Finland erbij te nemen, als je de kaart bekijkt, dan zie je dat Finland een enorme grens heeft met Rusland, 1300 kilometer lang. Ja, de NAVO neemt er wel een geweldige buitengrens bij, die onmiddellijk aan Rusland grenst. De Baltische Staten, Estland, Letland, die grensden al aan Rusland, maar nu ook Finland. Ik denk niet dat we meteen moeten vrezen dat het daar tot vijandelijkheden komt, maar theoretisch stelt de NAVO zich daar natuurlijk bloot aan de Russische dreiging. En dat zal natuurlijk meespelen. En Rusland ziet het ook wel als een manier waarop de NAVO toch weer richting Rusland opschuift. Ja, want die Noordelijke Zee speelt daarin ook een belangrijke rol. Kwestie van Ruslands gevoel eventueel bedreigd te zijn in onder meer economische belangen. Als we die kaart er nog eens heel even bij kunnen pakken misschien. Ja, dus wat je ziet, Sint-Petersburg ligt eigenlijk niet ver van de Baltische Zee en heeft via de Finse Golf toegang tot de Baltische Zee of de Oostzee. Maar daar rond liggen dus landen die bij de NAVO komen. Finland nu, maar ook Zweden binnenkort, is nog altijd de bedoeling. Denemarken was er al bij. Dan wordt eigenlijk Rusland daar in dat hoekje helemaal omsingeld door NAVO-landen. En al die kustlijnen zijn eigenlijk NAVO-landen. Baltische Staten waren dat al. Dus vanuit een Russisch perspectief kan je zeggen dat is inderdaad wel een manier waarop de NAVO daar een sterkere greep neemt op wat Rusland daar met de Russische marine ook zou kunnen doen. We hoorden al de woordvoerder van het Kremlin, Peskov, kort in het stukje. Hoe bedreigd voelt men zich echt? Is dit een reden om ongerustheid te zijn? Wat hoor jij vanuit het Kremlin? Toen het eerst werd bekendgemaakt dat Zweden en Finland erbij wilden, reageerden de Russen verbazend onderkoeld. Nu is de toon toch wel iets scherper, maar ze blazen een beetje warm en koud. Ze zeggen, ja, het is een manier waarop het Westen ons inderdaad probeert terug te dringen, te omsingelen. We gaan militair-technische tegenmaatregelen nemen. Wat heel kan dat vaag zijn? Dat weten we niet. Geen idee wat dat zou kunnen zijn. Rusland heeft op dit ogenblik ook geen overschot aan troepen, hè, om er daar nog te gaan posteren. Zoals we weten zitten ze eigenlijk vechten ze al een beetje op hun tandvlees in Oekraïne. Dus wat dat kan zijn, weten we niet. Aan de andere kant, zei Peskov ook, we hebben geen territoriale geschillen met Finland. Dus de kans op misverstanden daar lijkt op het eerste zicht wat kleiner. Nu, je verwees er al naar. Het was niet alleen Finland dat bij het uitbreken van de oorlog zei, ik zou graag bij de NAVO willen, maar ook Zweden. Dat is voorlopig nog geen lid van de club. Nee, en dat is omdat Turkije nog altijd dwars ligt. Ook Hongarije wringt een beetje tegen, maar toch vooral Turkije. Omwille van Turkije zegt dat Zweden te langmoedig is voor wat Turkije beschouwt als terroristen. Mensen die vaak uit de Koerdische afscheidingsbeweging komen en in Zweden asiel hebben gekregen. En Turkije is ook NAVO-lid. En dus Turkije dat is ook NAVO-lid. Mag meebeslissen. En het is een beetje toch een heel ongemakkelijke positie geweest voor de NAVO, voor Stoltenberg, NAVO-secretaris-generaal, het voorbije jaar, om ook Turkije aan boord te houden. We zullen zien hoe dat verder loopt. De NAVO zelf en Stoltenberg zegt, we krijgen dat wel in orde tegen de zomer. Grote NAVO-top dan in Vilnius. Maar we moeten afwachten of Turkije zo snel zal toegeven op dat punt. Ja, dankjewel Bert, voor nu. Zweden dus mag nog niet bij de club, zoals ik zo net zei. Vraag is dat een kwetsbare positie of inderdaad, zoals Bert zei, gewoon een kwestie van tijd? Stijn Valk. Sweden and Finland, first of all, are countries that have a very close relationship. Used to be one country if you go back two centuries, and they have always had a very close relationship. Meer dan vijf eeuwen lang hoorde Finland bij het Zweedse Rijk tot het in 1809 door Rusland werd veroverd. Toen Finland in 1918 toch onafhankelijk werd, moest het zich van de grote Russische buur wel strikt neutraal houden. Omdat de Zweden zich zo verbonden voelden met de Finnen, bleef het dan ook maar neutraal. One of the reasons why Sweden hasn't applied for membership in the past has been the so-called Finland argument. That we did not want to join the alliance, so that because that could have increased the geopolitical pressures on Finland. And now the situation is the reverse. Now the argument has been placed upside down. Sweden would become something of a vacuum behind Finland.
Samen uit, samen thuis. Dat was decennia lang de ongeschreven regel tussen Zweden en Finland. Militair waren ze op elkaar afgestemd. Ze zouden ook samen toetreden tot de NAVO. Maar kijk, vandaag is alleen de Finse vlag gehezen in Brussel op het hoofdkwartier. Turkije, een van de belangrijkste militaire NAVO-partners, gaf Finland de duim omhoog, maar hield Zweden voorlopig uit de alliantie. De president zou daarmee kunnen scoren in aanloop naar de nakende Turkse verkiezingen. President Erdogan has been blocking Sweden for domestic reasons, mostly on being tough on the Kurds. So we hope that that plays out. My concern is that if this drags on, I think we all have to ask the question what the end game is for Turkey here. If Sweden and this open door policy is not fulfilled, this will also risk fragmenting NATO in a situation where we have a war in Europe, a full-scale invasion by Russia on Ukraine, and NATO's strongest asset is its unity. So this is a very, very critical situation actually to handle for all allies. Nu Zweden met één been, maar nog niet volledig binnen de NAVO zit, blijft het vatbaarder voor Russische druk, bedreigingen en hybride oorlogsvoering. In januari was er veel commotie naar aanleiding van een Koranverbranding die de Zweedse autoriteiten niet hebben verboden. Een provocatieve actie van een extreemrechtse Deense politicus die dat wel vaker doet. De vraag is of het echt een individuele actie was. Well, there are clearly indicators that this could be instrumental from a Russian proxy. A journalist that had previously worked at Russia Today. We saw after the Quran burning in January, which was very internationally acknowledged, that Turkish and Russian hackers made severe attacks on Swedish authorities and companies in joint actions afterwards. That has also been traced and publicly announced. So Sweden will be probably most likely continue to be targeted by malign actors in this regard. Zweden hoopt zelf in elk geval nog volledig te kunnen toetreden in juli voor de NAVO-top in Vilnius. En er is nog geen haar in de boter met Finland. Dat dan toch niet voet bij stuk hield om alleen samen toe te treden. I think we will remain very close, Sweden and Finland. We have a long history together and we'll have a strong future together as well. Voormalig president Donald Trump is in New York en moet daar voor de rechter verschijnen. Dat gebeurt, zoals ze daar zeggen, as we speak. Gisteren is hij vanuit zijn woonst in Mar-a-Lago naar New York gevlogen. En daar kwam hij dus aan en verbleef hij in de Trump Tower. De ordediensten zijn in opperste staat van paraatheid in New York. Willem van Mullum, jij volgt het al de hele dag. Wat weet je over waar Donald Trump op dit moment is? Op dit moment wacht hij eigenlijk om voorgeleid te worden bij de rechter. Dat zou binnen de 2 minuten moeten gebeuren. Dat stond gepland om 7:45. Maar laten we nog eens eventjes een uurtje teruggaan. Dan is hij met een motorcade, zoals ze dat zeggen, met een begeleiding onder begeleiding van politiediensten en ook de veiligheidsdiensten vertrokken van aan de Trump Tower in het midden van Manhattan, zeg maar. De Trump Tower, zijn residentie in New York. En dan is hij eigenlijk door de helikopters gevolgd naar Lower Manhattan gegaan, naar de rechtbank. Hij balde de vuist bij het buitengaan en hij zwaaide naar zijn toeschouwers, naar de fans die daar ook aan het gerechtsgebouw stonden. Had dus geen boeien aan, daar werd wel naar uitgekeken, want eigenlijk zet Donald Trump dan stappen die geen enkele oud-president voor hem gezet heeft, namelijk binnen in zo'n rechtbank. Hij wordt straks voorgeleid en hij zal dan ook zijn aanklachten horen. Het kadert allemaal in een zaak rondom zwijggeld dat zou betaald geweest zijn aan een voormalige pornoactrice waar hij dan een relatie mee had gehad. Allemaal in het kader van de verkiezingscampagne van 2016. Nu, ik weet niet of we er de livebeelden ook een beetje kunnen bijhalen, maar wat we nu zien is een gang in die rechtszaal. Want
In de rechtbank straks mogen er geen camera's binnen. Er mogen wel 5 fotografen binnen. Maar in die gang die dan leidt naar die rechtszaal, daar mag wel 1 camera staan. Het is afwachten of Donald Trump daar straks nog iets zou zeggen. Daar werd in de Amerikaanse media wel een beetje over gespeculeerd dat hij voor of na die rechtszaak, of toch dat onderhoud, met die rechter nog eventjes de media zou gaan toespreken. Maar dat is dus nog afwachten. Wat verandert er nu? Wel, het is eigenlijk een beetje een resetknop die nu wordt ingedrukt, want nu gaan we voor het eerst horen wat effectief de aanklachten zijn. En de vraag zal zijn, die officier van justitie, die rechter, wat hebben zij van documentatie, wat hebben zij van details en wat zullen de aanklachten zijn? Wat we wel al weten is dat Donald Trump op elk van die aanklachten, het zouden er ruim 30 zijn, altijd onschuldig zal pleiten. Hij zal dat dan ook zelf uitspreken en niet zijn advocaten. Dat is ook iets waar de Amerikaanse media het vandaag over hadden. Wat deed hij ondertussen? Wel, hij spaarde zijn kritiek niet. Daarnet stuurde hij, vlak voor hij het gerechtsgebouw binnenging, nog een tweet de wereld in. Op zijn sociaal media platform. En dan zei hij, onderweg naar Lower Manhattan, naar de rechtbank. Dit is surrealistisch. Ik word gearresteerd. Ik kan niet geloven dat dit gebeurt in Amerika. En dan Make America Great Again, zijn heel erg bekende slogan. Heel veel mensen ook voor die rechtszaal, tegenstanders, maar ook fans van Donald Trump. Ook een gigantisch veiligheidsapparaat. Er wordt daar vandaag niets aan het toeval overgelaten. Dat is natuurlijk een oud-president die zich daar bij die rechter moet gaan, die dan die rechter moet gaan luisteren. Hij is ook het gezicht van de Republikeinse Partij. En hij is natuurlijk ook de presidentskandidaat voor die Republikeinse Partij. Er wordt verwacht dat dat zo'n 20 minuten zal duren daar in die rechtszaal en dat hij dan daarna naar buiten komt, dat hij dan meteen ook weer op het vliegtuig stapt. Want vanavond om 20 uur lokale tijd dan in Florida, dat is voor ons diep in de nacht, zou hij dan in Mar-a-Lago, dat is zijn hoofdverblijfplaats, zou hij daar ook weer zijn fans gaan toespreken. Een historische dag dus, onder hoogspanning in New York. Als hij straks nog met een verklaring zou komen, dan breek ik uiteraard opnieuw in. Graag. Dank je wel alvast, Willem, voor nu. En we schakelen meteen naar de VS, naar Washington. Daar is Bart Kermans, professor internationale politiek van de KU Leuven, als het goed is. Meneer Kermans, hoort u mij? Ja, ik zie u vaagweg. Ik hoop dat u mij goed hoort. Willem eindigde zijn verslag met zeggen, historische dag. In welke mate is dat ook echt zo? Verandert dit soort dag historisch zijnde iets? Wel, het antwoord op die vraag zullen we waarschijnlijk pas binnen 20 jaar kennen. Maar het is wel zo dat het nog nooit is gebeurd dat een oud-president in beschuldiging is gesteld. En dus wordt onderworpen aan de strafrechtelijke procedures waar Donald Trump aan wordt onderworpen. Dus in die zin is het inderdaad wel een heel uniek gebeuren. Wat het naar de toekomst toe zal betekenen, denk ik, hangt voor een groot stuk ook af hoe deze rechtszaak en de andere die er misschien voor Trump zitten aan te komen, uiteindelijk zullen aflopen. En daar zijn natuurlijk heel veel vragen over. Mm-hmm. Daar zijn veel vragen over, zegt u, maar die betekenis van deze zaak, waar hangt die dan precies vanaf? Wat kan die zijn? Wel, het kan zijn dat eigenlijk de idee van, ik zeg niet dat die idee bestond, maar het is zeker vast wel een soort van veronderstelling die werd gehanteerd dat de lat wel enorm hoog moet liggen vooraleer je een oud-president van de VS aan een strafrechtelijke procedure onderwerpt. Dat gebeurt nu hè, en wellicht zal het niet de enige procedure zijn die tegen Trump zal lopen. En daarmee wordt natuurlijk een soort precedent naar de toekomst toe gecreëerd en wordt voor een deel die idee weggenomen dat oud-presidenten dat die zich eigenlijk wel heel wat kunnen permitteren. Maar nog eens opnieuw, dat zal eigenlijk heel sterk ook afhangen van hoe deze zaken gaan aflopen. Indien het resulteert, bijvoorbeeld deze concrete case, in een vrijspraak voor Donald Trump, is het signaal, denk ik, naar de toekomst toe een heel ander soort van signaal. Dus we zullen een beetje moeten afwachten. Ja. Je ziet dat voorstanders van Trump en tegenstanders zich verzameld hebben in een, rond het gerechtsgebouw. Hoe groot is de ongerustheid over nieuwe clashes of onrust, geweld eventueel, zoals we gezien hebben op 6 januari?
Wel, er is zeer zeker bij de verschillende veiligheidsdiensten, de Secret Service, de politiediensten in New York City, is een grote bezorgdheid. Er zijn enorm veel voorbereidingen getroffen, maar tegelijkertijd wordt door belangrijke personen binnen die politiediensten gezegd, kijk, het verschil met 6 januari is, op 6 januari was er heel slechte coördinatie tussen de verschillende veiligheidsdiensten. Dat is iets wat nu niet het geval is, waardoor men beter in staat zou zijn om de zaak onder controle te houden, mocht het uit de hand lopen. Dus de verwachting is dat al bij al de situatie relatief stabiel zal blijven. Je moet er ook rekening mee houden dat voor de aanhangers van Trump wat er gebeurd is op 6 januari en vooral wat er gebeurd is met mensen die betrokken waren bij de bestorming van het Capitool en de veroordelingen in het licht daarvan, dat dat ook voor die aanhangers wel een signaal is dat ze zich niet zomaar alles kunnen permitteren om hun sympathie met Trump te uiten. Zoals Willem ook zei, Trump stelt een speech in het vooruitzicht, maar pas wanneer hij weer terug is vanavond in Florida, in Mar-a-Lago. Waarom daar en waarom niet in New York? Wel, mijn inschatting daarvan is de volgende, dat uiteindelijk vanaf vandaag Trump niet uitsluitend, als het gaat over deze concrete case, rekening moet houden met zijn aanhangers en wat zijn aanhangers graag willen horen, maar ook met hoe de jury die uiteindelijk in dat proces de beslissing zal moeten nemen over schuld of onschuld, hoe die jury zijn case zal zien. En dus tot op zekere hoogte is het in zijn belang, denk ik, om de zaken in New York City zelf, van waaruit die jury zal komen, om de zaken daar niet zodanig op te kloppen dat er nieuwe situaties zouden ontstaan zoals op 6 januari 2021. Ik denk dat dat zeker een vaste rol speelt in de keuze die is gemaakt om hem een persconferentie te laten geven in Mar-a-Lago. Dat zijn zeker vast ook signalen die vanuit zijn advocatenteam naar buiten zijn gekomen. De bedoeling is niet de zaak in New York City zelf te doen escaleren. De bedoeling is wel om zijn positie ten aanzien van wat er nu gebeurt heel duidelijk te maken via zo'n persconferentie. Trump is ook kandidaat om voor de Republikeinse Partij opnieuw president te worden. In welke zin kan dit effect hebben op zijn campagne, dit proces en potentiële andere zaken die tegen hem worden ingespannen? Wel, op dit moment is het zo dat het eerste directe effect dat we nu zien is dat er het aantal donaties dat aan hem wordt gegeven voor de financiering van zijn campagne enorm is gestegen sinds de bekendwording van die inbeschuldigingsstelling vandaag. Dus dat is zeker een element dat aangeeft dat een deel van zijn supporters en zeker zijn sponsors dat die een extra moeite willen doen om hem te steunen in die campagne van 2024. Een tweede element is natuurlijk alle aandacht is op Trump gericht. En in het kader van die voorverkiezingen van de Republikeinse Partij, voorverkiezingen zijn verkiezingen waarin uiteindelijk tussen Republikeinen onderling wordt gestreden om te bepalen wie de officiële kandidaat van de partij wordt. Wel, in die voorverkiezingen zien we dat die tegenstanders of die waarschijnlijke tegenstanders van Donald Trump, dat die eigenlijk nu te maken krijgen met een kandidaat, Trump, die alle aandacht opeist. En zij moeten eigenlijk hun positie min of meer ten aanzien van Trump vastleggen. En voor de meesten betekent dat eigenlijk dat zij toch ook wel een stuk loyaliteit ten aanzien van Trump moeten tonen, omdat Trump een enorm belangrijke, overtuigde aanhang kan meenemen in de Republikeinse Partij en in de voorverkiezingen van die partij. Tot slot, professor Kerremans, de campagne van Trump in 2016, zijn presidentschap ook, die werden gekenmerkt eigenlijk door een media-obsessie, kan je bijna zeggen, met alles wat de man deed en niet deed, zei en niet zei. Is dit het begin van zo'n nieuwe cyclus, denkt u? Ik denk dat er een reële kans is. Natuurlijk, we weten niet of het op dezelfde manier zal uitpakken. Wat er uiteindelijk in 2016 al bij de voorverkiezingen is gebeurd, is dat hij door tweets die hij de wereld instuurde, soms heel spectaculaire tweets, de headlines wist te halen, de aandacht van televisiemedia wist te halen. En ook toen moesten die andere kandidaten een positie ten aanzien van Trump innemen. Het was een beetje alsof Trump de grote kandidaat was en de andere vrij kleine kandidaten waren. Nu is de situatie iets anders. Ja, hij krijgt natuurlijk enorm veel aandacht, maar tegelijkertijd gaat het wel over strafrechtelijke kwesties die aan het lopen zijn. Dus het is eigenlijk moeilijk in te schatten wat het netto-effect daarvan zal zijn.
zijn. Er zal dan effectisch een voordeel zijn, dat zien we eigenlijk voor een stuk nu al en ook uit de peilingen van de laatste weken. Maar er zal misschien ook wel een effect in zijn nadeel zijn. En hoe die twee ten opzichte van elkaar zullen wegen, ja, dat weten we eigenlijk op dit moment nog niet. Dat moeten we inderdaad afwachten. Hartelijk dank voor uw analyse, professor Kermans vanuit Washington in de Verenigde Staten. Voor er opgebouwd kan worden, moet er in Turkije nog heel veel afgebroken worden. Vooral in het gebied dat nu bijna 2 maanden geleden zo zwaar getroffen werd door een aardbeving. Daarover straks meer met onze reporter ter plaatse. In Istanbul, in het westen van Turkije, is men intussen wakker geschud en stelt men alles in het werk om een dergelijke ramp daar in de toekomst te voorkomen. Dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Inge Franke en haar ploeg stuurden dit verslag. Yani beton kabuğunu soyup çelik ve demirlerin çapını ve korozyon miktarını görmek için kırdığımız şeyi bir de ölçüyoruz. Böyle bu şekilde çapını aralıklarını ölçüyoruz. 21 santim. Yani standartın çok çok uzağında bir şey. Normalde kaç olması gerekiyor? Yani statik projeye göre yani 8 ile 10 santim aralığında olması lazım. We zijn in een voormalig hotel in Istanbul. De eigenaars hebben het in 2016 gesloten omdat het vervallen was. Nu willen ze weten of het bestand is tegen aardbevingen. Renoveren of afbreken en heropbouwen, dat is de vraag. De stresstest moet het antwoord bieden. Numunemiz pek de iyi görünmüyor. Kum ve çimentodan ibaret. Ne yazık ki hazır beton değil. O dönemin şartlarına yapılmış bir beton. Standardın çok çok altında bir beton. You see already that this hotel needs to be demolished. Evet. Yani kesinlikle oturulmaması gereken bir bina. Analizlerde riski çıkacağı kesin gözüyle bakabiliriz. De aardbeving van 6 februari in het zuidoosten van Turkije heeft in heel het land een traumatiserende indruk nagelaten. Iedereen zag de beelden van verwoesting, dood en vernieling. Sindsdien is de onrust in Istanbul immens. De miljoenenstad ligt op 2 actieve breuklijnen. Experten vrezen een zware aardbeving nog voor 2030, binnen de 7 jaar dus. Daar is de stad helemaal niet klaar voor. İstanbul'da 1.166.000 bina bulunmakta ve binalarımızın 2000 öncesi yapılmış olan kısmı yaklaşık 800.000. Bizim şehrimizin en kırılgan yapısı tonu bu 800.000'den oluşan yapılar oluşturuyor. Çünkü 2001 yılında çıkarılmış olan deprem yönetmeliğinden önce yapılmış yapılar bunlar. Kırılgan yapı stoğumuzun büyük olduğunu düşündüğümüzde elbette ki İstanbul'da yaşanacak yıkım da büyük olacak. Bijna 70% van de gebouwen in Istanbul is vermoedelijk niet bestand tegen een zware aardbeving. Eigenlijk moeten die allemaal een stresstest krijgen. Een gigantisch, bijna onbegonnen werk. Numune kırıldı. Bu numunenin kırım sonucunda 46.06'lık bir megapascal elde etti. Bir numune için iyi bir değer. Often you have to tell people that the building they are living in is not safe for an earthquake. How do people react? Bunu yapmak zorundayız. Onlar da hani üzülüyorlar çok ciddi bir şekilde. Kendileri aralarında hani konuşacaklarını bir şekilde hani güçlendirmeye gidiyorlar veya kentsel dönüşüm için çalışmaları başlatıyorlar yani. In de wijk Kadıköy komen Koerdische buurtbewoners samen in het cultuurcentrum om te zingen en te dansen. Ahmet huurt de lokalen hier en is niet gerust op de veiligheid van het gebouw als hij het afbrokkelend beton in de kelder ziet. Ja, ben şeyden beton örneğinden bir şeyler koparmaya çalışıyorum. Bakın görüyor musunuz nasıl kolaylık nasıl düşüyor.
You don't feel safe in this building anymore? Mutlaka güvenli hissetmiyoruz. Bir de dernek olmamızdan mütevellit insanların girişleri çıkışları var. Öyle bir şey var. Yani altı. Aynen. Şey olursa sağlam çıkmazsa numuneler 6 ay içinde elektriği kesilir, suyu kesilir. Yani boşaltmak durumunda kalırsınız. Ne mal sahibinin işine gelir ne de kiracıların işine gelir. Çünkü kiracı da buradan çıkıp gideceği yeri en az 15 ile 20 bin lira arasında bir yer tutmak zorunda. Çünkü bu bölgelerde böyle bu fiyatlarda artık yer kalmadı. Voor het cultuurcentrum zou een negatieve stresstest grote gevolgen hebben. Een donkere wolk die iedereen boven het hoofd hangt, die zijn gebouw laat testen. Dat houdt velen dan ook tegen. Evet, çok haklılar. Bunu bilmek de bir sorumluluk ama bunu bilmekten de kaçamayız. Bir İstanbullu olarak bu sorumluluğumuz, yapımızın depreme güvenli olup olmadığını bilmek zorundayız ki bir adım sonraya geçebilelim ve çözüm aşamasına gelebilelim. Yoksa bunu görmezden gelmemiz o binanın yıkılabileceği gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Mağduriyet var mı? Evet var. Hele ki bu çağda bu kadar enflasyonun yüksek olduğu bir durumda inşaat maliyetlerinin artması ve kiraların bu denli yükselmesi artı daire fiyatlarının çok yükselmesinden sonra insanların alım gücü de tamamen eridikten sonra insanlar tamamen kaderiyle baş başa kaldı. Üzülerek söylüyorum, çok zor. Gerçekten çok zor. We gaan naar Inge Franke in Turkije, in Kirikan, de provincie Hatay. Inge, als je dit ziet, dan is Istanbul aardbevingsbestendig krijgen op tijd een hopeloze zaak. Ja, dat blijkt wel. Hè. En je kan eigenlijk alleen maar vaststellen dat er de voorbije zeg maar 25 jaar veel te weinig gebeurd is. Aan de ene kant kan je daarvoor naar de politiek kijken. Hè. Dat aardbevingsmanagement dat bestaat sinds 2001. En het huidige stadsbestuur zegt natuurlijk ja, dat het vorige stadsbestuur, dat was de AKP, dat ze eigenlijk niks gedaan hebben in 15, bijna 20 jaar. En sinds 2019 heeft de Republikeinse Volkspartij het stadhuis in handen. En zij zeggen, ja, wij zijn sindsdien wel in actie geschoten. Dat is politiek, het zijn ook bijna verkiezingen natuurlijk. Maar aan de andere kant heb je ook de burgers, de eigenaars, die moeten die aanvragen doen om hun gebouw te laten testen. En de voorbije jaren zijn er zeker veel aanvragen geweest, maar sinds 6 februari is het echt een ware stormloop. Nu wil iedereen opeens laten testen. Dat zal dan ook nog heel lang duren. En als al die testen gedaan zijn, ja, dan kan je pas echt aan die stadsvernieuwing beginnen. Dus dat is een werk van 10, 15 jaar. En dan kan je alleen maar hopen dat die aangekondigde aardbeving dat die toch nog even op zich laat wachten. Een Herculestaak inderdaad. Je bent intussen naar het aardbevingsgebied gereisd. We zien het in het zuidoosten van het land. Hoe is het daar nu? Wat heb je daar aangetroffen? Wel, als je dan hier rondloopt in het aardbevingsgebied en je ziet die immense ravage. Ik heb er gewoon geen woorden voor het uitgestrekte gebied waar dat je hier al die ingestorte gebouwen ziet, beschadigde gebouwen die moeten afgebroken worden. En het zijn echt niet alleen de oude gebouwen. We hebben hier vandaag nog recente gebouwen gezien van 5 jaar oud, appartementsblokken die zodanig beschadigd zijn dat ze afgebroken moeten worden. Ja, dan weet je dat dat ook weer een immens werk zal zijn om alleen maar dat te doen. En ook dan pas kan je weer al die steden opnieuw beginnen op te bouwen. En intussen ja, moeten de mensen eigenlijk hun plan trekken. Hè. Wie kan, huurt iets anders. Maar dat is ook niet eindeloos. Mensen leven ook bij familie. Ik sprak van de week mensen waar dat ze in één huis wonen met 35 mensen. En heel veel mensen vind je terug in kampen. Tentenkampen, tenten in de tuin, tenten op parkings, tenten langs de weg, overal. Stilaan beginnen er containerdorpen te komen. Want ja, al die heropbouw, dat zal ook weer eens 15 tot 20 jaar duren. Dus dat is een hele generatie die dit nog met zich zal meedragen hier. Mm-hmm. Tot slot, Inge, 14 mei staan nog altijd verkiezingen gepland. Kun je iets zeggen over wat de impact van die aardbeving en al die problemen die nu bovenkomen, wat die zal zijn op die verkiezingen?
Het kan niet anders dat die aardbeving zijn impact zal hebben, maar welke impact, ja, dat gaan we uiteraard nog moeten zien. Hè. De president en de AKP waren al minder populair, vooral vanwege die grote economische crisis die al jaren duurt, die immense inflatie, waarvoor mensen toch naar de president zelf kijken voor het gevoerde beleid. En nu komt die aardbeving daar nog eens bij. Hoe komt het dat recente gebouwen toch nog zijn ingestort? Ik kom hier al vele jaren, ik heb hier al veel verkiezingen meegemaakt. Het is alleszins de eerste keer dat ik ook in de conservatieve wijken of in de AKP-wijken verdoken kritiek hoor. Het blijft verdoken. Turken zullen zich niet gemakkelijk heel uitgesproken uitlaten over de politiek. Maar het heeft zeker zijn impact. In de peilingen op dit moment staat de AKP op 40% ten opzichte van de presidentskandidaten van de oppositie op 60%. Dat wil zeggen dat het heel erg nipt wordt. Op 14 mei worden het hier heel belangrijke en zeker ook heel spannende verkiezingen, dat is duidelijk. Inge Franke, dan zien we je ongetwijfeld terug. Dank je wel. En dan terug naar de Verenigde Staten, want Willem van Mullum, jij volgt daar het verhaal van Trump die voor de rechter moest verschijnen vandaag. Wat kun je ons vertellen? Hij is zo net door een deurtje gelopen. Als het goed is, kunnen we dat beeld ook even laten zien. Een heel erg strenge blik en hij loopt eigenlijk de rechtszaal binnen. Hij gaf geen commentaar. Je hoort de reporters hem toeroepen of hij tijd wil maken voor een reactie, maar dat deed hij voorlopig niet, afwachten of hij dat dan daarna zal doen. Even later gingen er ook die vijf fotografen uit de rechtszaal. Er zitten wel reporters in de zaal, enkele, maar heel belangrijk, die zitten daar zonder hun smartphones, zonder laptops. Die kunnen daar niets opnemen of doorsturen. Ze kunnen daar wel gaan om te luisteren en daar dan daarna verslag over uit te brengen. Ik zei het er net al eventjes, een resetknop. En we weten dat Donald Trump en ook zijn team, dat die heel graag in de aanloop naar deze zaak de teugels, de regie, strak in handen hebben willen houden. Nu moeten ze die wel een beetje lossen, want nu zullen zij ook voor het eerst de effectieve aanklachten horen bij monden van de rechter daar. Daar zal hij naar alle waarschijnlijkheid overal onschuldig op antwoorden. En dan is het afwachten of hij nog in New York reageert, dan wel dat hij meteen het vliegtuig opstapt en zijn eerste reactie houdt voor in Florida, in zijn verblijfplaats in Mar-a-Lago. Maar we blijven het volgen bij VRT Nieuws uiteraard. Zeker. Dankjewel voor die update en die stand van zaken. Willem van Mullum. Dit was Ter Zake. Heel fijn dat u keek. Mooie avond nog verder en heel graag tot morgen.